De voltooiing van het paviljoen van het Natuurhuis in het Toepark De Hagen nadert met rassen schreden. De werkzaamheden concentreren zich momenteel binnen en weer een mijlpaal. Vrijdag tekende de uitbater Jorien Willemsen het contract met Stichting Natuurhuis Almelo. Tijd voor een feestelijk momentje. Nou, ik ga hier dus hier achter ons gaan we in het paviljoen het horecagedeelte op me nemen. Dat wil zeggen dat er gewoon een mooie kaart komt natuurlijk met producten uit de moestuin, seizoensgebonden producten. Dit is natuurlijk een hartstikke mooie speeltuin voor de kinderen. Die kunnen natuurlijk straks ook lekker een ijsje halen. Mooie lunchkaart komt er, dus in principe genoeg mooie en lekkere dingen. Als het goed is gaan wij hopelijk begin september beginnen. Als alles klaar is, als de terrassen gelegd worden en als die allemaal klaar zijn, dan kunnen wij ook van stad gaan. Ja, nu zit je natuurlijk in een doelpark van het Natuurhuis. Is er ook iets terug te vinden op je kaart? Ja, zeker. De kaart wordt natuurlijk gebruikt, zoals ik net al zei, met de producten uit de moestuin. Wat mooi biologisch en eigenlijk wordt het gewoon met mooie groene producten wordt er gewerkt straks. Heb je ook een favoriet gerecht? Nou ja, ik ben zelf ook heel seizoensgebonden, dus mijn favoriete gerecht van dit moment zijn wel echt de asperges. Ja. Zeg, en bij de koffie een lekker taartje? Uiteraard, maar gaan we ook lekkere appeltaartjes en huisgemaakte taart.